Dit staat blazen wij het substraat op het dak. We hadden een beschermdoek aangebracht. Daar hebben we de drainageplaat op lijn en we blazen nu het substraat op het dak waar straks de sedum implanten wordt. Het is booming business, de daktuin. In een periode tijd is de verkoop van groene dakken bij Frisia in Burgum maar haast 50% toename. Landelijk wordt op het stuit aan 2,5 miljoen kanten meter van deze groene dakken online. En dat midden in de bouwcrisis. De marges worden minder en er wordt natuurlijk minder gebouwd. Maar het is wel zo wat er een product gebouwd wordt, dat is vaak wel overheid en zulke dingen. En dan wordt het toch een beetje maatschappelijk overkomen en dan komt een groen dak op. Het is natuurlijk voor de meesten volle beter zo. Dus dan hoeft je langzaam het onderhoud te plegen aan je dak en het bloedbehoud van je dak. Naast dat het dak langer meegaat, wordt nevens de bouwers de energierekken ik leger. De tuin werkt als isolatiemateriaaltje in de kjeld. Op dit stuit wordt een daktuin online bij het Riethuisplein in Drachten. Verderop, in Jistrum, is al volle lange bekend met het fenomeen. Woon Friesland had hier in 2008 een daktuin online. En in alle gevallen één bewoner is uit te schroeven met de tuin. De tuin lijkt op het dak van de Orenhoezen, maar ik ga het zicht er wel op. En ik vind dat heel mooi, want ik hou echt van tuin en bloemen en alles. En ik ga nou een mooie grote tuin en daar kan ik geen werk van. De gemeente en het waterschap die stelden als eis dat wij moesten voorzien in een eigen waterberging. Dat betekent dat je de riolering eigenlijk net broeken maakt, want dan belast je die te volle. En dat kan prima trots een sedum dak dat te passen. Er hing het vanzelfs wel een prijskaartje om dit alles. 1 kante meter kost het tussen de 24 en de 50 euro.